Koning Willem-Alexander heeft oud-commando Gijs Tuinman donderdag de ridderslag gegeven. Het gebeurde tijdens een militaire ceremonie op het Binnenhof in Den Haag. De oud-commando kreeg de onderscheiding voor moedig optreden in Afghanistan. In een park in Alkmaar is een dode baby aangetroffen. Het gaat waarschijnlijk om een pasgeboren kind. De politie kreeg woensdagavond een melding binnen van een voorbijganger. Bij gevechten tussen rebellen en de politie zijn in de Russische deelrepubliek Tsjetsjenië 19 doden gevallen. De gevechten zijn de bloedigste in jaren in Tsjetsjenië, dat al jaren wordt geteisterd door extremisten. De westerse sancties tegen Rusland helpen het land in feite vooruit. Dat stelde de Russische president Vladimir Poetin donderdag tijdens zijn jaarlijkse reden tot het parlement. De lancering van de nieuwe Orion-capsule, de opvolger van de Space Shuttle, is donderdag voor de vierde keer uitgesteld. Technische problemen en windvlagen speelden de lancering parten.